Wanneer u op zoek bent in Grotebroek naar een fijne eengezinswoning, een betaalbare eengezinswoning, dan heb ik voor u hier op de Duiker op nummer 13 een fijn exemplaar in de verkoop genomen. Een heerlijke eengezinswoning. Een eengezinswoning die bovendien onderhoudsvriendelijk is, want de woning is nagenoeg volledig voorzien van kunststof kozijnen en kunststof bekleding. En dat is lekker, dat is onderhoudsvriendelijk. Daarnaast heeft u overal dubbel glas. Op het toiletraampje misschien een kleiner raampje, maar overal dubbel glas in de woning. En dat is ook fijn. En ook is de vloer geïsoleerd, het dak is geïsoleerd. Dus het is wat dat er gaat een heerlijke, comfortabele woning. Bovendien gelegen op een heerlijk plekje hoor. Want we hebben speelgelegenheid voor kinderen in de buurt. Maar ook het overdek winkelcentrum is vlakbij. Het NS-station is vlakbij. Dus qua locatie een heerlijk plekje. Een fijne eengezinswoning voorzien van een ruime living. Een fijne ruime living die in een Z-vorm is ingedeeld. Waarbij u dus een ruime living aan de voorzijde tot uw beschikking heeft. U kunt daar een grote bank kwijt. En aan de achterzijde is een soort woon-leefkeuken effect bereikt. U kunt daar een grote tafel bijvoorbeeld neerzetten. En de keuken ziet er ook keurig netjes uit. Die is nagenoeg nieuw. Voorzien van alle luxe en apparatuur die u daar zou willen hebben. Koeker is bijvoorbeeld ook aanwezig. Een heerlijk plekje om daar uw kookkunsten te etaleren. En zo beneden is het ook een hele lichte woonkamer geworden. Want de ligging van de tuin aan de achterzijde ligt op het westen. Dus je hebt tot 's avonds laat lekker het zonnetje in de tuin staan. U kunt daar heerlijk recreëren. En er is ook nog aan de achterzijde een elektrisch scherm gemonteerd. En dat heb je wel nodig ook, want het kan lekker warm zijn daar. Heerlijk om daar te genieten. Daarnaast op de eerste etage zijn 3 slaapkamers aanwezig. Een slaapkamer over de volledige breedte van de woning met ook een vaste kast daarin. Hele grote oude slaapkamer. En 2 slaapkamers aan de voorzijde, maar ook die zijn lekker ruim. U kunt daar ook een 2-persoonsbed neerzetten bijvoorbeeld. Ook is de luxe badkamer op de eerste etage gesitueerd, voorzien van een douchegelegenheid, wastafelmeubel, toilet uiteraard aanwezig, designradiator. Een heerlijk plekje om daar te relaxen, om daar lekker te douchen en dergelijke. En met een vaste trap bereikbaar de tweede etage. En op de tweede etage heeft u naast een hele grote voorzolder met extra bergruimte. En waar u ook een plekje kunt vinden voor uw wasmachine bijvoorbeeld en uw wasdroger. Heeft u daar ook een 4e slaapkamer tot uw beschikking. Een heerlijke tienerkamer. Een kamer voorzien van een dakkapel. En dat geeft ook extra veel ruimte in die kamer. Maar zo heeft u totaal 4 slaapkamers in deze woning tot uw beschikking. Dus een echte eengezinswoning. De woning is ook voorzien van zonnepanelen en heeft ook een energielabel A. Dus dat is lekker, dat is fijn en dat geeft u een beetje een indicatie van het verbruik van de woning. Een topper van een woning. Wat ik al zei, een heerlijk plekje, onderhoudsvriendelijk door de kunststof kozijnen die zijn aangebracht en een lekkere ruime woning. En bent u nou benieuwd hoe de woning er live uitziet? U krijgt straks van mij na deze video-introductie een videovlucht en dan ga ik met een Matterport-presentatie door de woning heen. En die Matterport-presentatie kunt u ook op een VR-wijze, virtual reality, bekijken. En elke kijker die bij mij komt kijken, krijgt ook zo'n speciaal een brilletje mee, wat je op je telefoon kan plaatsen. En dan kan je ook op een VR-wijze dat nog eens beleven. Dat is hartstikke leuk. Ook heb ik de woning bouwkundig laten keuren. Dat doe ik altijd bij woningen ouder dan 10 jaar. En dat geeft u als consument een goede eerste indruk wat de plussen en wat de minnen zijn van de woning. Die krijgt u ook bij de bezichtiging van mij aangereikt. Uiteraard natuurlijk. Iedereen krijgt ook de gelegenheid om de interesse kenbaar te maken. Deze leuke woning te komen bekijken en eventueel een bieding uit te brengen. En iedereen krijgt daarin gelijke kansen. En hoe u wilt weten hoe dat werkt, kijk maar eens op mijn website hanvanwijk.nl, makelaar westfriesland.nl en uiteraard ook op remax.nl. Maar iedereen krijgt de gelegenheid en dat is fijn. En we nemen er ook gewoon de tijd voor. We gaan niet u onder druk zetten en dat u snel een bieding moet forceren. We nemen daar de tijd voor. Logisch, want we praten niet over broodjes natuurlijk. Een topper van een woning. Bent u ook benieuwd naar uw financiële mogelijkheden? Ik ben ook hypotheekadviseur en daarbij kan ik u ook graag van dienst zijn. Daar ben ik u graag van dienst bij. Bedankt voor het kijken. Een hele leuke woning en straks van harte welkom bij die vrijblijvende bezichtiging. Ik wens u een hele fijne dag vandaag. Mijn naam is Han van Wijk en ik ben van Remax. Tot ziens. Dag.